Goedenavond en welkom bij aflevering 16 van het Politbureau, het politieke programma van Omroep Friesland. We praten hier met FNP-voorzitter Ultje Hosper en dat gaat over de toekomst van de partij. Ultje Hosper neemt van mij het afscheid als voorzitter van de FNP. Onder zijn leiding is de partij een echte bestuurderspartij worden. Een verste weerde in het provinciaal bestuur en in tal van gemeenten. Maar de groei liep het er provinciaal wat uit. Het slaagt de FNP maar net om oorsprekende thema's als de zweeftrein te vinden. Hoe vindt de FNP de Frieske kiezer? Ja, Ultje Hosper, welkom in het Politbureau. Je neemt afscheid als voorzitter. Nou, jou hier dat dient te hebben. Ja. Even over de FNP, van actiepartij naar een bestuurderspartij. Heeft dat je hem goed dient? Nou, ik vind het wel, maar het wordt zo van dat er altijd nog wel mensen mijn protte nostalgie zogen naar de periode van de zweeftrein. Dat werd ik al zei van toen zo'n zitten. En we hadden dus nog 4 jaar en we zijn daar bij de laatste 12 jaar provinciaal net vooruit gegaan. Maar we zijn in de gemeenten in de jaren 12 jaar wel elke keer vooruit gegaan. We hebben elke keer een stijging van 3 tot 4% in de gemeenten. Ja, waarom provinciaal eigenlijk? Ja, dat is... dat doet net goed dus, blijkbaar. Nee, maar dat is toch wel een beetje dat je toch hoe meer partijen. Ik denk dat men bij gemeenten meer lokaal stemt dan provinciaal. En provinciaal wel minder dan landelijk. En die trend zit een beetje in. Want ja, wij hebben dus, als wij dus hetzelfde tot stemmen hier dat we bij de laatste gemeenteraadsverkiezingen dat we die provinciaal gaan hier, dan hier wij saai zitten gaan. En dan hier wij de tweede partij wezen. Ja. Maar het het te krijgen maar dat het plus misschien de FNP net goed die in het de oude jaren? Nou, ik weet het net. Ja, dat wordt wel terug wel zijn, maar zo, we hebben dus hier voor de laatste. Voor de algemene ledengeerkomsten voor de verkiezingen van de provinciale steden. Toen waren we in de jaren wat loeden van ja, moeten we weer in het college zitten gaan. Nou, toen heb ik direct zijn Johannes en Annetje zijn van nou, we willen graag... Johannes Kramer, Johannes Kramer, deputaire en Annetje, wie toen de fractievoorzitter. Ik zei, het wordt tijd dat je hem eens een keer... We houden een extra ledengeerkomsten en dan moet je hem nog vertellen aan ons leden van wat je hem nog bereikt hebt in de oren 4 jaar hier. En dat weer toen de vorige keer. Nou, en daar hebben zij dus hebben een hele geerkomst aan wijden en dat hebben ze dus keurig uitjong voor het dag gebracht. En toen we de leden der generaal wel heel erg tevreden over. Zo'n bijeenkomst moet er weer komen, ja, die komt er nooit weer. We hebben toen al over praten dat te let is om in 4 jaar hier. En misschien zou het mooiste zijn om het elke keer te doen, maar we hebben dus al praten dat we dat in ieder geval een keer maar een tussenbalans maken. En die tussenbalans is nu in mei 2020. Stel de leden zeggen van wij herkennen uw gedachtegoed, het FNP gedachtegoed net waarom in het provinciaal beleid. Wat moet dan een conclusie daarvan wezen? Nou, dat is inderdaad maar de vraag. Want het is wel heel erg verschillend. Wij zijn in sommige gemeenten ben wij heel sterk en in Oorden ben wij heel iets. En dat is natuurlijk ook een hele vreemde zaak. Wij hebben even hoe het provinciaal beleid. Ja, maar provinciaal, ja, nee, dan denk ik dus toch. Ja, dan kan je er al wel op oude en zeggen van ja, dan de grote partijen die doen er dan meer omdenken. En de landelijke coryfeeën die spelen daar een rol mee. Dus zeker bij die werkdeelsverkiezingen, de vorige werkdeelsverkiezingen zijn geweest. Samson alle jaar weer hier in Friesland. Omdat het dus hier om ging. Toen hebben ze verschillende partijen een goed resultaat halen. Maar ja, provinciaal, dan gaat het schip toch een beetje meer naar de landelijke. Wat gebeurt er landelijk? Leef het concreet ik zeggen. Johannes Kramer, oppositieleider, heel zichtbaar. Ja. Wie er eigenlijk de leader van de oppositie. Ja. Hij komt in het college, eerst maar Partij van de Arbeid en deze periode maar het CDA als grote partij. Ja. Eigenlijk verdwijnt de FNP en verdwijnt Johannes Kramer een beetje onder de radar. Ja, dat nou ik. Ja, wij hebben zo misschien het er wat minder ontsprekende portefeuille. Wij hier eigenlijk daar onderhandel je toch hoor? Ja, daar onderhandel je hoor. Maar dan zit er ook zoiets van ja, kan je met Fries wel wat bereiken of net? En dan wordt er ook wel zijn van nou ja, het Noorden dat in de portefeuille heeft, dan kennen wij dat stiepje en dan doet hij er meer voor. En misschien is dat wel een goede zaak, maar nou achteraf is het misschien wel net een goede zaak. Want dat Fries, dat neem je nou. Ja. Dat is natuurlijk een heel interessante discussie. Hè? Want FNP, ooit een actiepartij van de Friese taal en de Friese cultuur. Ja. Maakt dat sabloen of CCO, en dat heel onjoen, we moeten wat breder zien.
Ja, ik vind dat we breder zijn hadden. Dat wie ik, net alleen een mijn mening, maar wie ik van Johannes Kramer en van Carlien keek. En we hebben dat... Carlien de Jong, de Judaïske. En we hebben dat ik bezocht. We hebben de Arun December dus een praatstuk presenteren. Maar ja, dat is eigenlijk net goed aan het voortjacht gebracht. Want dan zie je dus echt, dan komt de oude garde overheen en dan Friesk en het moet ik al eens blauwen. Terwijl wij dus zeggen, maar dat Friesk ik horen. Dus ik heb lezing, dan steek schreeuwen van, wij moeten dus meer op het Fries zitten. En vooral in het onderwijs, dat we te min... de inspectie en de provincie het te min op taart, dus dat het wel goed gebeurt. Maar steeds dan maar eigenlijk dat de FNP hem gewoon toch weer volle meer inspannen maar voor het Fries dat het echt Jim issue is om een mooi Fries te gebruiken? Ja, dat is zeker. We hebben er altijd in het issue en het moet ik blijven. En het is voor heel veel andere partijen oernaam. Maar wij willen dus op een tweetalige provincie werd dus Fries en Nederlands volstaan beide hun gerak krijgen. En dan soort Fries bewijspreken ik nog in de groenwet verslaan worden. Het gaat er steeds verder. Hè. Er is weer een overeenkomst. Maar net Friestaligen, kan die bij de FNP een plakje krijgen? Ja, alleen nog dat is zo van, in hoeverre word je dus dat die mensen dus ook politiek actief worden in de FNP. En daar zit je natuurlijk op een glitsbaan eigenlijk. Ja. Want FNP, Friesk, dat is in bestuursrecht. Jawel, maar... is het Tingber, een net Friestalige FNP-wethouder of rietslid? Op dit sluit net. Ja, er zijn wel een paar rietsleden die net Friestalig binnen, maar die doen alle waarden dus om wel Friestalig te worden. Maar die kennen dus nooit, als ze net Friestalig worden, op zich stiet het dus, net geen wethouder worden. We zijn erop wezen, dus in de kaartbrief stiet dus dat, en ik in de instructie, dat mensen dus die de FNP van Sint-Wurgje, zowel in besturen als ik in vooral politiek, dat die de Friese taal machtig wezen. Wil ze dus heel Frieszinnig wijzen kennen, zonder het Fries machtig te dat is ook mijn punt. Daarom hebben we dus ook naar voren gebracht. Wij zijn van, er binnen natuurlijk ook een heel soort mensen die binnen dus wel vol op van die Friese cultuur. En die kennen dus wat minder dus de Fries in ieder geval schreeuwen en praten. Maar in ieder geval, ze verstaan het al wel. Dus, ze kan ik wel lezen, dat is geen enkel punt. Nee. Maar het zou een goede zaak wijzen dus dat we dus die mensen, dat we die dus meer bij de FNP krijgen. En dat we in die geerkomst via het ik zou dus, dat had ik, Henk ten Hoef had het nou eens een keer benadrukt, maar hoe krijgen we die mensen daarbij? En dat het misschien toch wel een beetje te krijgen met het strakke karakter van een bepaald gedeelte van de achterban. Ja, want let nou die taakkomst van de FNP, ik wil hier sneuwen op die naïsreceptie van hem. Onderijn, toch wel vooral. Ja. Binnen er wel jongeren in de partij en hoe zorg je die toekomst van de FNP? Ja, nou ik zit er wel positief in, maar het is een punt dus dat wij de jongeren op dit stuit net zo goed omspreken. We hier altijd een jongerenafdeling. Die jongerenafdeling die hier dus ik 40, 50 leden. Die mensen suntjes zo in de van de laatste 15 jaar ben die altijd op die leeftijdsgrens van 30 jaar uitkwam. En het is nu nog maar een handjevol wat in ieder geval actief is. Ja, en dan hij dus over de mensen die dan actief binnen. Ja. 10% van de stem hem ongeveer omrekenen. Ja, 10%. Die fjouwen zitten, 43 zitten in totaal binnen. Ja. Waar mik je op? Waar kan FNP dan toch nog wel opkomen? Nou, als wij dus, als je zorgen dus naar wat er hier en daar in sommige gemeenten mogelijk is. Hè, want we hebben dus er binnen in 9 gemeenten, maar inmiddels dus in 8 gemeenten, omdat in 8 Kaspen nou net meer, maar in 8 gemeenten zitten wij dus in het college, maar 9 wethouders. En er zijn 3 gemeenten, dat is de FNP het grootste. En daar zie je dus dat er 25-30% van de stemmen hebben. Ken dat provinciaal haasten? Dat zou mogelijk wezen, Matt. Alleen dan maken we dus wel in de grote plakken die er binnen, zoals Ljouwert, Snits, Jereveen en ik Drachten. Ja, dan mag we meer aan de bak. En dan vind ik dus, dan mag je dus als FNP'er wat liniger ik met taal omgaan, om dus die mensen een kans te hebben. Want ik denk dat die mensen dus FNP'er binnen, dan staan ze volslijn achter het Fries. Ja. En dan kunnen we dus nog meer echt tweetalig iets erop hier. Ja, en het is even de vraag, wil je die eerst keren of wil je dus die eerst achter je krijgen? Ja. Nou, het antwoord zal daarop komen met van je opvolger als voorzitter van de FNP. Ja. Dit vind ik dus niet even naar de cartoon die het Gerco van Beek hoe dit onderwerp maken. Ja. Hultje hartelijk dank voor je komst naar het politbureau. We hopen in het belang van Friesland dat je hier nog wel even blijven de komende tijd.
Ja? Nou ja, zeker in Friesland. Zonder meer. Ja. Ons af hier deze aflevering van het Politbureau. Bedankt voor het zien en graag ont na je weekend.